Op een Harkema vanmiddag een topper in de haatklasse. Nummer 4, Harkema's Boys, neemt het op in DVS 33 Ermelo, de nummer 1 van de competitie. Het commentaar is van verslagjouwer Roelof de Vries. Hoe prop je zo'n mooie wedstrijd in 1 minuut 50? Nou, je komt er. De eerste goal is er al. Na 15 minuten speling van Bakuna. Hij doet het nog even voor. Ja, je maar rollen. Ik maak ze net zo vaak zo. Maar hij zet Harkema's Boys in deze topper wel op een 1-0 vastsprong. En dan even een attestje van deze vrije goal. Krijgt Van Rest. Harkema's Boys is beter. En daar up de oorname en een hele omhaal. Een schitterend doelpunt van Martijn Dijk. En die verdient het vanzelfs een verhelling. Martijn Dijk neemt hem om, draait om. En dan de heerlijke, we nemen het maar, een hele omhaal van Martijn Dijk. 2-0 de verdiende vastsprong. Dan de tweede helte. De paas naar voren op Bakuna. Allereerst, hij krijgt hem. Luidt hem weer breed op Constantia. Die nam maar de actie. Git zien direct de cheststander hier voorbij. Doet het goed. Houdt het oersjoch en jouwt hem voor. En daar is de goal. Maar de vraag is, van waar? Martijn Dijk is dit boeten spul. Dat shot ik daar is ten skietzocht. Dat is die vlag omheen gaat. Maar hier is goed te zien dat het eigen doelpunt is. Nevens mij rekt Martijn Dijk hem hier net aan. En dus is de beslissing van de skietzocht de trochte doelpunten werd goed kat. En de assistent trainer van DVS wordt naar de tribune gestuurd. DVS Ermelo komt wel weer waarom. Hier de goal van de Ruiter, traaien in. Maar echt gevaarlijk wordt het net. Het is eigenlijk kat in het bakje van Harkema's Boys. Dat benam fysiek sterk is in dit duel. En alles, op basis van alles, DVS uitroeft. De paas hier naar voren, randje, boetenspul. Dat is moeilijk te zien. Maar Constantia, die maakt het goed af. Prima, mis mooi en dus fjouwerien. En ik werd een rode kaart, dit keer van de keeperstrainer. 2 rode kaarten dus al van de technische staf van DVS 33 Ermelo. Het wordt uiteindelijk nog Wolf jouw 2 en ja, je kon er eigenlijk op rekenen. Deze wedstrijd eindigt net met 22 man. Een domme oertreding van onvierder Jordi van Wijk die een goede wedstrijd speelde als vervanger van de grieperige Scotanus. De penalty van de Ruiter gaat er uiteindelijk in. Maar Harkema's Boys wint knap met 4-2 van de koprenner. En is daar toch Thierry met de DVS de deal de koprenner van de Haatklasse C.